Het is een keiharde strijd. Gewapend met zware machines gaan ze in Oldenzaal de eikenprocessierups te lijf. Want de harige beestjes lijken in één dag overal op te duiken. Ja, het is wel een beetje moeder natuur. We hebben warme dagen gehad, dus de ontwikkeling ging snel. Waardoor er nu echt een explosie van rupsen is. De gemeente Oldenzaal kreeg sinds het weekend meer dan 80 meldingen binnen. 3 ploegen zijn constant bezig om de beesten uit bomen te verwijderen. Het is een omgebouwde bladblazer, dus die blaast niet meer, maar die zuigt. En die is aangesloten op een speciaal afgesloten krat. Daar komen de rupsen allemaal in. Als de krat vol zit, dan gaat het naar een speciaal verwerkingsbedrijf en dan wordt het waarschijnlijk verbrand. De gemeente kan niet alle honderden bomen tegelijk aanpakken. De schoolpleinen hebben prioriteit boven andere plekken. En dat is niet gevaarlijk voor de spelende kinderen. We moeten natuurlijk wel uitkijken, er kan natuurlijk een rupsje uit de boom vallen. Als je daar net onder loopt, ja, dan kan het wel de nodige irritatie veroorzaken. Maar zolang je ze niet aanraakt, is er mijn inziens weinig aan de hand. Ondanks de explosie weigert Oldenzaal gif in te zetten om de overlast aan te pakken. Wij zetten wel in op de biologische bestrijding. Dus we hebben bloemreekgras aangelegd, we hebben nestkastjes opgehangen van de koolmees. Dus we proberen de roofwans en de sluipwesp hier naartoe te halen, zodat die de rups pakt. Maar wij hebben er bewust voor gekozen om geen giftige middelen in te zetten, want die doden alle andere beestjes in de boom ook en dat willen we niet. Nou, in een eik kunnen ongeveer 80 verschillende soorten leven, dus als je die allemaal doorspuit, dat zou toch zonde zijn. Altijd op de hoogte van het laatste nieuws. Download onze gratis app.